Sorry, waar vind ik de pomp voor €95? De pompen voor €95 staan vooraan rechts. Moet ik eerst betalen of daarna? U betaalt na het tanken in de shop. Hebt u vandaag veel klanten? Ja, het is nu best druk. Is er hier ook een wasstraat? Ja, die is direct achter het gebouw. Is de wasstraat open? Ja, hij is de hele dag open. Waar kan ik de bandenspanning meten? Het apparaat staat links naast de luchtpomp. Kost de lucht iets? Nee, de lucht is gratis. Kunt u motorolie aanraden? Ja, deze olie is geschikt voor veel auto's. Waar staat de olie? In het schap. Verkoopt u ook ruitenvloeistof? Ja, we hebben verschillende soorten. Kan ik hier de tankklep openen? Ja, druk gewoon op de knop in de auto. Hoeveel moet ik tanken? Vul het beste tot aan de markering. Waar kan ik betalen? Binnen bij de kassa. Accepteert u ook pinpassen? Ja, pinnen is mogelijk. Kan ik een bon krijgen? Ja, ik print hem meteen.